Ik ben tegen omdat het bankje hier plaats is. Meestal niet even de keuring binnen, even de fiets binnen, een keer even zitten. Maar het is natuurlijk vooral even een teken als afsluiting van het project hier. De Kooilane is weer opnieuw asfalteerd. Ziet er weer perfect uit. Die kan weer veilig bereden worden, zeg maar. En eigenlijk een beetje de afsluiting van het hele centrale asgebeuren. De infrastructuur eromheen is meer en meer eigenlijk helemaal klaar op het Damelaan en hij dan nog. Maar voor het grootste part is het al hier klaar. En we kunnen nog ervan genieten en het is al weer in fatsoenlijke staat. Met de onlist van de centrale as, toen is de Kooilane gebruikt als bouwwei voor de ondertrokken die we hier achter ons zeggen. En daar is een helper de bouwverkeer doorheen kwam. Maar men is ook bezig met extra fietsstroken erop plakken en een weihelje, beleidingjes erop. Nou, en daar had die wij schade terug op en de kwaliteit van de dik wiel net zo heel goed meer. Omdat we als gemeente van bewust winnen dat die wij eronder kwam en dat er nog weer heel bouwverkeer doorheen kwam. Ja, en dan ging je net het meeste ons van dik dwaan. Toen is dus de centrale as hier besteld, 2016. Maar van die tijd is er uiteindelijk ook net heel veel meer rond deze dik gebeurd. En die ging wel heel hard achteruit qua kwaliteit. Nou, we zijn dit maar nou echt oors. We pakken hem nu echt in één keer goed aan. Dus we houden de hele lengte van de Kooilane. Hebben we de bovenste laag asfalt eraf, die weer helemaal kapot. We hebben een helemaal nieuwe laag omgebracht. Mijn slietlaagje erop. En die kist nij voor van tijd ik weer vervangen had die versleten is. Daarom heet het de slietlaag. Een mooie nieuwe beleiding erop. En we hebben de kruisingen plateaus online van reed asfalt. En die winnen eerst, waar plateaus lijnen, die winnen eerst van stien. En dat fietst net heel comfortabel. Hè? Dat knikt altijd van asfalt naar stien. Nou, we nog een keer goed dienst, zodat we daar wat minder onderhoud aan in de toekomst. Ik ben over het algemeen heel tevreden over hoe de ondernemer dit dien had. Daar zit een goede asfaltploeg op, die had er maar red. We zijn tevreden met het resultaat en het belangrijkste is de meesten kunnen weer veilig op een paard. Met dit hier nog een ontwerp van maken we er is het Damelane in Damwoord. En dan moet verkeerstechnisch nog de Mierlane aanpakt worden, want dat sleept ook al een hele lange tijd. En die gaan we dan over hier aanpakken.